en leuk dat jullie kijken bij een nieuwe vlog. Het is nog super vroeg en ik ga nu onderweg naar Jumping Amsterdam. Ik ga zo even mijn haar goed doen, want vandaag staat in het teken van allerlei interviews doen. Ik mag presenteren voor super, super leuke kanalen. Als Univé supporter voor sport en Hoefond TV. Dus het wordt een leuke dag waarbij ik hele inspirerende ruiters mag interviewen. Dus ik heb er super veel zin in. En natuurlijk de laatste voorbereidingen voor mijn grote show morgen op Jumping Amsterdam. Dat wordt zo vet. Niet op wachten, want het is een grote droom die gaat uitkomen. Dus de laatste voorbereidingen worden daarvoor vandaag gedaan. En nog één keer het gesprek aan met Team Jumping Amsterdam. Dat alles morgen goed zal verlopen. En ik neem jullie deze dag weer mee. En natuurlijk de dag van morgen, want die wordt extra gaaf. I don't know who you are. I don't know what you've been through. Why you got scars. Since you walked through the door, I've been trying to reach you. I feel you. What's the story to tell? What's the story behind the mountain you're trying to climb? Think I've heard it before in a movie line. We can write our own ending this time. I wanna say no. Inmiddels ben ik weer op pad met Univé en wij zijn een leuk item aan het schieten samen met cameraman Ruben en Gemma. Het gaat super goed en straks gaan we door naar Hoefond, maar nu nog even wat mensen interviewen. Hoefond TV. Superleuk, Aagse, dat ik er ben. Heb je er ook zin in? Zeker, ontzettend veel. Superleuk dat jullie er zijn. Ja, we hebben er ook zin in. Nou, de camera gaat aan. Het is een heel systeem waar je zit. Dus we kunnen beginnen met gaan filmen. Renate heeft eergisteren hier zo op Jumping Amsterdam gewonnen. Vandaag werd je tweede. Samen met Just Wimpoff. Jullie zijn in goede vorm. Ja. Hoe ervaar je de wedstrijd hier? Ja, mega cool. Echt super gaaf. Het was donderdag al zo echt super dat we wonnen. Mega. En ja, ik was wel erg zenuwachtig voor vandaag, moet ik zeggen. Want ja, het moet toch weer gebeuren. Ja. En soms is mijn kuur nog niet echt. Kuurrijden nog niet echt mijn sterkste punt. Maar. Ja, vandaag ben ik goed tevreden eigenlijk. Ah, ja, super. Zeker. Ja. En het is natuurlijk superleuk, want jij rijdt Just Wimpoff, maar opa heeft daar ook mee gefokt. Wij hebben drie nakomelingen. Wat kan je iets vertellen over het paard? Wat zijn zijn kenmerken? Ik vind hem sowieso geweldig. Hij is super mooi. Ik vind hem eigenlijk perfect eruit zien. En ik moet zeggen, hij gaat ook echt steeds beter. Hij wordt ouder, hij wordt sterker en het gaat vanzelfsprekend. En Ik ben benieuwd hoe de toekomstige dressuurpaarden eruit gaan zien. Meestal ga ik ze niet rijden, dus wellicht komen ze bij jou terecht. Misschien moet jij erheen gaan rijden. Eventing mee gaan doen. En dat je Wimpoff in eventing zou maar heel leuk kijken. Nou, wie weet, maar dat gaan we zien. Ik wens je nog heel veel succes in de toekomst. Dankjewel. En bedankt dat ik je even mocht. Jij ook. Op dit moment staan we achter het scherm. Hier zo is de persplek. Hier zo rijden we eruit. Het is heel dichtbij. Het is helemaal vol. Wij gaan nu even wat opnemen. Achter mij is Samantha Steenwijk nu aan het zingen. In combinatie met rijden. Wow, felle lichten. Echt een lichtshow hier zo. Samantha, net vers uit de show. Het was zo gaaf om naar te kijken. Hoe vond je het zelf? Ja, te gek. Het is natuurlijk wel een dingetje, Jumping Amsterdam. Ik kwam hier als kind ook. En nu rijd ik daar dan zelf met mijn paard. Wat totaal geen springpaard is. We zijn ook helemaal niet hoog aan dressuren. Maar het is wel fantastisch om in die piste te rijden natuurlijk. Het is pas de tweede keer. Dus ik vond het spannend, maar hij vond het nog veel spannender. Dus het ging niet perfect. Maar goed genoeg. Ik ben heel blij. Ik vond het er echt fantastisch uitzien. Echt heel goed gedaan. We kennen je natuurlijk allemaal als zangeres. We zijn groot fan van je. Maar ook gewoon een liefde voor de paarden. Hoe is dat ontstaan? Geen flauw idee. Ik denk dat ik twee was, dat ik het eerste woord wat ik zei is paard zo'n beetje. Dus ik heb altijd wel paard gereden. Ja, dan 15, 16, lekker puberen, eruit geweest. Nooit de financiële middelen natuurlijk gehad om een eigen paard aan te schaffen. Want het is natuurlijk niet goedkoop, laten we eerlijk zijn. Ja, en nu had ik dat wel. En toen dacht ik, oh, ik moet echt iets hebben om te ontspannen in dat gekke leven waar ik in zit. Ja, en toen dus een paard gekocht. Ik ben helemaal, het maakt me zo gelukkig.
ben zo vreselijk blij. Het is echt je beste maatje dus. Het is echt mijn beste maat, echt waar. Het is zo... Ik hoop dat je de volgende keer zeker weer bent. Aannemen opgerold. Oh, niet normaal. Ja, dat snap ik. Je bent gewoon een uur bezig met die maat. Op dit moment zijn we achter de schermen bij Jumping Amsterdam. We lopen nu door de stallen. Hier staan alle toppaarden. Superleuk om hier langs te lopen. Het ziet er natuurlijk hetzelfde uit als elke internationale wedstrijd. Maar ja, Jumping Amsterdam is toch wel extra speciaal. Super dag erop. Ik heb super genoten. Bedankt voor de kansen, want we zijn terechtgekomen bij Samantha en ja, nog veel meer, hè? Zeker, superleuk was het. En jij heel erg bedankt voor je inzet en je presentatietalent, want je hebt het echt fantastisch gedaan, zodat het iedereen snel kunt kijken. Ja, jullie moeten zeker de aflevering op Hoe van TV checken. Doei! Doei! Zijn we aangekomen op het hotel. Dit hotel is voor mij geboekt omdat ik morgenochtend er vroeg uit moet. En ik ga jullie even een tour geven. Hallo Gemma. Kom binnen. Nou, hier slapen wij. Heerlijk bed. Fantastisch uitzicht op Amsterdam. Oh, wel echt super luxe dat we hier lekker kunnen pitten. We hoeven niet helemaal naar huis, want van Bergen op Zoom naar Amsterdam is het beste stukje. We kunnen vanavond nog even naar de feestavond, morgen vroeg op de show geven. En ik vermaak me wel op Jumping Amsterdam. Inmiddels zijn we helemaal geïnstalleerd op de hotelkamer. Nu hebben we lekker avondeten. Oh, we hadden zo honger. Dus we gaan lekker eten, dan gaan we omkleden en dan gaan we nog even naar de party. Inmiddels ben ik omgekleed. We zijn helemaal klaar voor de feestavond. Ik heb deze outfit aan. Gemma deze chique outfit. Dus wij gaan lekker partyen. De taxi naar de party. Hoi meneer, kunnen wij met u meerijden? Top. Wat een luxe die Van Mossel taxi service zeg. Ik heb er super veel zin in en ik ben benieuwd of er veel fans zullen zijn. Hey, we zijn er dus weer helemaal klaar voor. Ik heb er weer super veel zin in. We gaan uitchecken uit het hotel. Nogmaals een grote dankjewel aan Jumping Amsterdam dat ze dit allemaal geregeld hebben. Zo dicht bij de locatie kan je slapen. Het is echt fantastisch geregeld. Een grote eer om hier te rijden. Inmiddels zijn we weer op plek van de locatie op Jumping Amsterdam. Het team is aangekomen en alle spullen worden inmiddels weer gebracht. Want hier zo op dit grote plein gaan we hier zo de fanshop opbouwen. Dus nog een druk werkje om alles klaar te zetten. Service! Papi! Op dit moment sta ik in de hoofdpiste. Er is nu nog helemaal niemand. Maar hopelijk zitten er straks wat mensen. Want dan gaan we de clinic doen. En ik heb er super veel zin in. Straks is dit hele parcours weg en wordt het omgetoverd tot een crossbaan. Inmiddels is de fanshop bijna helemaal opgebouwd. Ze zijn heel hard aan het werk. Ik ga mezelf nu even klaarmaken voor de show. En straks gaan we kijken hoe het eindresultaat is geworden. Opgezadeld en Geland heeft er heel veel zin in. Ik ben super benieuwd hoe ze op het publiek gaat reageren. Het zal spannend worden en we gaan gewoon ons best doen. Ja! Zijn oornetje zit scheef. Oh, zit jouw oornetje scheef. Oh. You're like a circle that floats around me. Keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. Blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. Thank you.
Zo goed. Zo knap. Oh, het was echt ontzettend gaaf. Het publiek deed zo leuk mee. Oh, er zijn zoveel dingen dat ik denk, nou, ik misschien beter moeten doen. Maar weet je, het is een clinic. Je moet in het moment leven. Vond je het goed, Liz? Ja. High five. Dat was leuk, hè? Ik vond het zo leuk om te doen. Inmiddels staan we nog backstage, maar ik kon dus net uit de crossclinic. Het was zo intens gaaf. Snappy, vond je het leuk? Snappy deed zo fantastisch goed. Ja, ik heb jullie nog niet gesproken, maar op zo'n dag is het zo chaotisch. Want ik ga nu gelijk terug naar de fans, meet and greets. Wordt superleuk, maar ik weet altijd als ik hier achter deze deur doorga, is het echt chaos. Dus ik wacht nog heel even tot papa mee is. Die doet mij een beetje bewaken. En dan gaan we naar de fanshop. Het was zo insane gaaf. Echt niet normaal. Ik vind het zo'n eer dat ik hier een clinic mocht doen. En ik ben iedereen daarvoor heel dankbaar. En natuurlijk mijn topteam. Hè, Snappy? Want ons team, dat is toch wel echt een fantastisch team. Dat alles zorgt dat zowel de fanshop goed loopt, zowel de clinic, zowel het paard goed verzorgd wordt. Die is echt, ik ben zo dankbaar voor iedereen die mee is vandaag. Hebben we een eventingruiter gehad, een springruiter gehad. Maar natuurlijk ook een hele bekende dressuurhandig. Ik ben begonnen met springen toen ik 6 jaar was en toen ik voor het eerst crosste was ik 7. En sinds ik cross training wilde ik alleen maar crossen en was het nog heel moeilijk om mij te laten dressuren. Zoals ik al zei, mijn opa is dus paardenfokker, dus wij hebben best wel wat paarden op de stal staan, 12. En ik rijd er zelf 6 fanatiek op wedstrijd en die zijn van mij. De persconferentie zit erop. Vonden jullie het leuk? Ja! En nu, wat vinden jullie? Handtekening! Oh, dan gaan we dat maar eens doen! Ha, vet! Cool, hè? We zijn heel even aan de drukte ontsnapt. We zijn nu zo echt achter de schermen bij de stallen. We gaan eens kijken hoe het met gelukt gaat. Ja, even naar de camera kijken. Want wat een held was jij bij de crossclinic, hè? Wat een held was jij, hè? Hallo Emily, hallo. Wat een beetje je hoofd niet stoot hier, hè? Gaat goed, meisje? Gaat goed? Staan we in de fanshop met het hele team. En ik ben benieuwd wat hun taak is. Wim, wat is jouw taak? Op tijd de hindernissen in de baan. Emily! Ik wil een paardje over. Blij zijn ze even met Snappy. Wat doen jullie? De merchandise! De merchandise! En Gemma? Fotograaf. Oeh, en papa doet? Mannen zien van alles, hè? Nou, topteam! Jullie taak, dames? Ik ben part of the show. En ik ben foto- en videograaf. Ja, toppers! Showpaard! Daar is die hoor! Zijn wij weer thuis gekomen. We hebben keihard gewerkt om alle spullen op te bergen en alles. En kijk eens, ik heb samen met mijn nichtje vriendjes gehad. Want het team heeft volgens mij wel honderd. We zijn geland en ik weer thuis van Jumping Amsterdam. We hebben er super van genoten. Geland, we staan nog helemaal vrolijk op stal. En het was een mega gave ervaring. Iedereen die is komen kijken, mega bedankt. Iets leuks heeft gekocht uit de fanshop, allemaal super bedankt. Het was echt gekke huis. Ik ben wel echt gesloopt na 3 dagen Jumping Amsterdam. Ik ben echt kapot. Dus ik ga lekker naar bed. Maar ik hoop dat jullie het een mega leuke video vonden. Geef dan een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En super gave Christy Ruijbroek, die staat nu online. Deze kan je nu shoppen op www.allaboutchristy.nl. Ga dat zeker doen. Een rijboek die optimaal is uitgesteld samen met Horka. Ik ben er mega fan van. Dus die kan je nu bestellen. En verder bedank ik jullie super voor het kijken. En tot de volgende video. Doei doei!